Ué, mas ano zo ba? Say! Next maki Uy, man. ano, zo? Next maki. Look. Okay, away at katawbi yung... Puso kasi! Katawbi yung... Away, di mana ka na zo? May mo! Away mo. Well, this is no halaka. Ik zal het zeker tellen. Hou op met nou, man. Maat. Maat. Oh, hij kim yan rin. Tina, is mijn lachje kim yan. En hij kim yan rin. Dus hij moet zo zien wat maak ik me wel. Zij. Je gaat voor je doel dus koers op. No? Dus jij nou nou hier. Dan moet voor kof. Ik fuck off. Ik zou weer jouw vriend. Voor mij vriend. Jij zou weer jouw vriend. Toen ik big was zo mijn vriend. Ik mijn big was. Huh? Kijk wat doe ik nou. Kijk wat doe ik nou. Ik zoek een baby wat regelijk. Ik zit in die club, maar vol met een... Mijn broer, ik zie altijd. Ik zou nooit mijn goed voor kunnen schrijven. Weet je wat? Browse over house. Asu, mijn broer. Asu. Hey. Hallo, Okie. Okie, ik mis veel. Oh, wie is aan beginnen zijn? Wie zijn? Dat is mijn maas, nou, bo. Oeh. Zie je, man. Zij is aan beginnen, zij. Oeh, je nou. Ty, he's coming. Where your boyfriend? Valentine. Wat is mijn CBC? Ja, ah, man. Valentine is coming. Where is your boyfriend? Valentine is coming. Will you be my girlfriend?